Het kenmerk van tactieken is dat ze goed zijn overdacht en deel uitmaken van een totale onderhandelingsstrategie. Trucs in onderhandelingen maken meestal geen deel uit van een breder kader. Ze zijn gericht op succes op korte termijn. Soms maakt een truc deel uit van een tactiek, soms zijn het losse vlodders gericht op het onzeker maken van de onderhandelingspartner. I recall early on thinking that I wanted to develop a brand. I wanted to be seen as a certain kind of negotiator. And part of my brand was going to be that I would calculate exactly what a deal was worth, and then I wouldn't budge on the price. I wanted to be known as somebody who knew the value of what it was I was offering. And so if I said, this is $1 million investment, I didn't want to settle for $950,000. You know, I really wanted to say it's $1 million. And I guess if you want to trade 2 nickels for a dime, I'll do that. But I'm not going to trade a dime for 1 nickel. So I really wanted that to be my brand, because I realized I was going to be in this business a long time and do hundreds of deals. So in negotiating with these limited partners, I became very stiff on this. And it was only when I got options, and what happened to me in one case was a guy said, well, I'm not going to do the deal. I need to do the deal at $950,000, not $1 million. I went out that night and called another limited partner investor group and said, I'll tell you what, if you'll do this deal at $1 million, I can document the deal tonight, and I can give you all these other things, but I need the agreement tonight. So when the guy called up the next day to resume negotiations, I could say, I'm sorry, I've already done that deal. So I was able to establish that I don't move on price. And it worked for a while until the guy and I became really good friends. We ended up doing 300 deals together over a 20-year lifespan, so a lot of transactions. About 50 deals or so into it, he said, Joel, he says, I just got to tell you, I like to negotiate price. I don't feel good unless I can negotiate price. So if you want it to be $1 million, tell me it's $1,050,000. Just tell me it's $1,050,000. I'll come back with $1 million, and then we'll both feel good. And so we negotiated that. The last 250 deals we did, I would go in about 5 or 8% higher than what I would accept. He would knock it down. He'd feel good, and I'd feel good. So you kind of going in and having sort of a reasonable, what I'm calling ROR, or rules of the road. If you're going to have serial negotiations with somebody, develop rules of the road. Hoe moet je onderhandelen om er het meeste uit te halen? Hoe moet jij je in de onderhandelingen opstellen om de kans op succes zo groot mogelijk te maken? In deze module ga ik het hebben over wat een goede onderhandelingsstrategie is. Ik leer je hoe je je moet opstellen tijdens een onderhandeling. Dat doe ik aan de hand van een theorie die is ontwikkeld door Willem Mastenbroek, een Nederlandse expert op het gebied van onderhandelingen. Mastenbroek heeft onder meer een model ontwikkeld dat bekend staat onder de naam de balansen van Mastenbroek. Met dit model geeft hij aan hoe je je moet opstellen om een maximaal resultaat te halen. Zelfs al zou je een slechte onderhandelingspositie hebben, dan kan je door het volgen van deze balansen alsnog een goed resultaat behalen. Voorstellen hebben altijd het grote voordeel dat je je belangen op constructieve wijze inbrengt. Je geeft op voorhand te kennen dat er over te praten valt. Over de zin en onzin van trucs praat Paul Hugenin met professor Willem Mastenbroek. Ja, ik denk dat de reden om trucs te gebruiken eigenlijk altijd dezelfde is. Dat is men wil voordelen halen. Men wil zijn zin doordrijven. Ja. En is het nou nuttig om trucs te gebruiken? Ja, het kan dus af en toe werken, maar eigenlijk is het dus niet nuttig. Omdat, waar praten we over? Onderhandelingssituaties waar mensen elkaar toch tegen blijven komen. Het is niet de eenmalige deal dat je na de onderhandeling weg bent.
De wereld zit zo in elkaar, ook het zakelijk leven, maar ook in huistuin- en keukensituaties, dat je met elkaar tegen blijft komen. En als je door een truc belazerd voelt, ja, dan heb je dus een op wraak zinnende tegenspeler gekregen. Of je geloofwaardigheid is aangetast, dat is bijna het ergste wat je als onderhandelaar kan overkomen. Dus bij volgende gelegenheden kan je dan toch voor een boel weerstand komen te staan. Ja. Dan werkt het dus niet. Een techniek die mensen nogal eens vervelend vinden als die tegen ze gebruikt wordt, is de stroomman. Waarbij je eigenlijk heel subtiel het standpunt van de ander verdraait. Je herkent die met name als iemand zegt, dus wat je eigenlijk bedoelt. Of als ik het goed zeg, nou dan weet je één ding zeker. Diegene zegt het niet goed. En vervolgens op dat verdraaide standpunt gaat schieten met je eigen argumenten. Want dat klinkt heel logisch natuurlijk, maar het is gewoon niet wat diegene gezegd heeft. En heel veel mensen vergeten dan terug te gaan naar hun eigen verhaal en denken bij zichzelf, ja verrek, ik heb inderdaad niet gelijk. Wat zijn nou, als je het hebt over trucs, hè, de belangrijkste instinkers waar u mensen voor kunt waarschuwen als je het hebt over trucs? Ik denk dat de slimste trucs te maken hebben met het manipuleren van mensen op emoties. Dat emotionele gebied, dat is voor de meeste mensen toch nog behoorlijk ondoorzichtig. Daar zijn ze dus ook kwetsbaar op. En wat sommige mensen dus doen, en ja, dat gaat soms heel gewiekst en zeer bedekt, is dat ze emoties gaan bespelen. Dus bijvoorbeeld, om maar een voorbeeld te noemen, dat mensen met elkaar zitten te praten en dat iemand dan plotseling zegt, goh, wat is toch een prima gesprek geweest, we zijn al een tijdje bezig en ik denk dat we er langzamerhand echt uit beginnen te komen. En het komt ook omdat we zo aangenaam met elkaar over allerlei andere dingen nog hebben kunnen praten. Nou, dus je gaat een bepaalde sfeer opkloppen. Vervolgens zou je natuurlijk toch wel je voorstel weer herhalen. Maar daarmee douw je de ander toch een beetje op de stoel van, goh, als ik daar nou niet in meega, dan ben ik de spelbreker. Het begon net leuk te worden, we namen er nog een drankje bij, we konden de zaak goed afronden. En nou ben ik weer degene die dwars ligt. Ja. Die sfeer kan door sommige trucs opgeroepen worden. Met betrekking tot de inhoud van de onderhandelingen kun je het beste op het scherpst van de snede werken. En dat betekent, breng jouw standpunt helder, duidelijk en concreet naar voren. Concreetheid voorkomt misverstanden en mogelijke persoonlijke wrijving die daar weer uit voort kan komen. Stel je inhoudelijk standvastig op. Houd zoveel mogelijk vast aan je eigen belangen en uitgangspunten. Probeer alleen weg te geven op de minder belangrijke punten en geef niets weg wat voor jou belangrijk is. Wees kritisch ten aanzien van de informatie die je verschaft. Het gebruik van veel feitelijke informatie of veel argumenten werkt niet altijd overtuigend. Als de ander een feit of een argument kan ontkrachten, wordt namelijk ook de andere informatie veel minder overtuigend. Probeer daarom zorgvuldig met de informatie om te gaan en kijk ook op welk moment je welke informatie verschaft. Stel vragen aan jouw onderhandelingspartner en probeer zo te weten te komen waar de wensen van de ander liggen. Geef nooit iets weg zonder er iets voor terug te krijgen. Bekijk alles wat je als ruil aan te bieden hebt door de ogen van de ander. Als je aangevallen wordt, is één ding heel belangrijk. En dat is dat je niet naar huis gaat met het gevoel, had ik maar dit gezegd. Want de meeste mensen weten achteraf altijd perfect wat ze moeten zeggen. Maar dat je niet alleen reageert op de ander, maar ook je eigen boodschap er weer inbrengt en weer een vraag stelt aan de ander. Een goede reactie bestaat uit 3 delen. Reactie, eigen boodschap en de vraag. En het probleem in de praktijk is dat mensen de eigen reactie meestal niet weten, de eigen boodschap vergeten en niet weten dat ze een vraag moeten stellen. Hello, I'm Roger Fisher, here with my colleagues Bill Urey and Bruce Patton. Hello. Welcome to the video workshop on negotiation. All of us negotiate all the time. You wouldn't be in your present position unless you were a good negotiator. People keep asking us, but isn't negotiation natural ability, not coaching? Once you're good at it, can't you just relax? I compare negotiation skills with those of an athlete. Natural ability is terribly important, but the more natural ability you have,
the more you will benefit from coaching, from continuing to learn how to do it better and better. The professional tennis players at Wimbledon bring their coaches with them. They keep learning to get better all their lives. I like that athletic metaphor. The curious thing that strikes me is that if we negotiate so much of our time with our bosses, our spouses, our peers, our customers, our suppliers, our kids, if we're negotiating, say, 50% of our time, and some people would say 90% of our time, the question I have is, if you were swimming, say, 50% of your time, you'd be in the Olympics. And the question I have is, as good as we all are, why aren't we all in the negotiation Olympics? And I think the answer lies in the fact that when you swim, you always have part of your mind focused on your stroke, on improving your stroke, on improving the process of swimming. When we negotiate, we have almost all of our attention focused on the substance, on the terms and conditions, on the price.